De voorhoofdthermometer vormt geen gevaar voor de gezondheid van de mens. Dit haalde de epidemioloog Steven Vrede gisteren aan tijdens de reguliere persconferentie van de overheid. Vrede ergert zich duidelijk aan de informatie die op sociale media wordt verspreid, al zou de temperatuurgun gezondheidsrisico's hebben. In het bericht wordt ook aangegeven dat mensen deze thermometer niet op het hoofd moeten laten richten, maar op de pols. Vrede weerspreekt deze berichtgeving. Ja, ik vind het ontzettend jammer dat dit soort... Ja, ik denk dat het zijn hersenloze berichten. Sorry. Waarom ik dat zeg? Kijk, iedereen heeft toegang tot internet. En als je niet weet hoe een temperature gun werkt, dan zoek je het even op internet. In 1 minuut is het gebeurd. Maar doe dat en ga niet zeggen dat je denkt dat het gevaarlijk is om het op iemands hoofd te zetten. Dat is niet goed, want je maakt mensen daarmee ongerust. Dat heeft allerlei nare consequenties. Een temperature gun, het enige wat het doet, het zendt geen straling naar je lichaam. Het vangt alleen de warmtestraling, de infraroodstraling van je lichaam op. Dus er gaat niets van die gun naar jouw lichaam. Alleen er gaan dingen van jouw lichaam naar die temperature gun. Dus het doet niets met jouw gezondheidssysteem. En er is geen enkele reden om te zeggen dat je op je pols het moet meten, dat dat veiliger is. Dat slaat echt nergens op. Je pols is veel verder van je centrale lichaam. Dus je pols is een minder betrouwbare manier om je temperatuur te meten. Dus mensen, laat dus rustig je temperatuur meten op het hoofd. Of het nou je slaap is, je voorhoofd, je nek. Dat is perfect veilig. En als je mij niet gelooft, dat hoeft echt niet. Maar ik denk dat u binnen een minuut dit kunt opzoeken op internet. En dan zult u begrijpen dat er geen enkel gevaar is om een temperature gun te gebruiken. Verder haalde Vrede aan dat de COVID-situatie nog niet veilig is om weer met sportevenementen te beginnen. Hij onderkent dat in andere landen de sportactiviteiten reeds zijn herstart. In Suriname moet nog worden nagegaan of met de COVID-voorschriften de competities weer kunnen beginnen. Gezien onze COVID-situatie kunnen wij inderdaad niet aan de overheid adviseren om de contactsporten toe te staan. Maar je hebt natuurlijk de competitie. De competitie is iets anders dan de gewone contactsport. En bet your life dat Real Madrid en andere geweldige wereldploegen hele speciale veiligheidsmaatregelen treft om te zorgen dat hun sporters veilig zijn. Die maatregelen zijn hier eventueel ook mogelijk. En wij moeten daaraan werken. In feite zijn we daar al aan het werken. Maar nog beter zou zijn als inderdaad de sportbonden al komen met voorstellen van hoe zij denken dat zij kunnen hervatten. En dan kunnen wij naar die voorstellen kijken en proberen ze zo goed mogelijk uit te werken. En dan komen we er wel uit. Dat weet ik zeker. De epidemioloog Steven Vreden, hij sprak gisteren tijdens de reguliere persconferentie van de overheid rond de COVID-19-crisis.